Op grote scherms en televisies worden de wedstrijden van Oranje roenom vertoond. En ja, daar moet van betellen worden. Uit controles van de auteursdeelorganisatie Fidema blijkt dat de helft van de horeca de televisiebelasting likwijls negeert. Hield klapperij, zei ze gewoon kroegbazen. Het Fries Horecaboen is wat nuanceerder. Ja, maar goed, dat vind ik van de BTW-aangifte ook altijd elke maand weer die we moeten doen. Dus ik denk van ja, we moeten die belasting betalen, is niet leuk. Gelukkig, je ziet dat er in Friesland weinig gecontroleerd wordt. Daar concluderen we dan uit dat we heel braaf altijd onze belasting betalen. En dat we netjes volgens de wet alles regelen. Onder wedstrijden van het Nederlands elftal binnen het tientallen controleurs op een paard om ondernemers die het illegaal een scherm aan had te trapperen. In Haas, dat de Oranje Koortsect aanneemt, binnen de controleurs welkom. Heel eerlijk gezegd, ik wist het niet. En dat is sinds de aanvang van dit heb ik mezelf aangemeld voor Fidema. Je moet er toch niet aan denken dat je dan gecontroleerd wordt en achteraf blijkt er iets niet te kloppen. Een licentie afsluiten kost een lidscafé ongeveer €200 in tier. Maar grote zaken met meer oervlak betel je al gauw een paar €1000. Een soort horeca zit net te wachten op alle regels en had kwalijk nog oersjoch bij hokkerinstantie ze waarvoor wezen matten. Heb nou één organisatie die alles gelijk heeft, dat we er in één keer vanaf zijn. De een weet niet van de ander van wat mag je als uitbater, wat mag je wel en niet doen. Dan zullen er best wel zijn die denken van nou joh, ik ga de gok wagen en misschien een klein dorpscafeetje wat eigenlijk nooit een televisie heeft. En die dan toevallig één keer een televisie heeft voor het WK. En dan krijgen ze net die ene keer een controle. En dat is dan wel heel erg zuur natuurlijk.